Momit is echt op mensen gericht en hoe de mens in die hoogtechnologische omgeving met de techniek gaat samenwerken om effectief te kunnen opereren. Waarbij we hopen dat we revolutionaire bedrijfsvoeringsconcepten kunnen maken in plaats van evolutionaire bedrijfsvoeringsconcepten. En dat is gericht op bedrijfsvoering van de marine in de toekomst. En tijdens dit experiment hebben we 2 vormen van bedrijfsvoering ontwikkeld en dat proberen we met elkaar te vergelijken. Voor die test hebben we verschillende simulatoren van het Seven Oceans Simulator Center aan elkaar gekoppeld. Super gaaf om mee te kunnen doen aan een experiment, om te kijken hoe dat moet in de toekomst. En ook hoe met een simpel experiment eigenlijk heel veel duidelijk kan worden zonder dat je daar heel veel specifieke kenniskunde voor nodig hebt.